Ja. Alle drie. Nou, zeg maar... Wat is je lievelingskleur? Nou, welke kleur denken jullie? Ja, roze. Hele goede vraag. Dat is jouw mooie kleur. Ja, dat is mooi, hè? Wanneer ben je begonnen met tekenen? Jeetje, dat is een moeilijke vraag. We zijn foto's te doen in 3 was ik aan het pennen. Dus ik was echt altijd aan het tekenen. Ja, toen heel jong was. Hoe oud ben je? 9. Ja, nou toen teken ik non-stop. Jullie ook? Ja. Wat is je achternaam? Mijn achternaam, oh jongens, die is zo moeilijk. Schernhofer. Oostenrijkse naam, maar noem mij maar gewoon Jill, jongens. Die naam vind ik gewoon een naam. Ik heb nog niet. Ik kom uit Noord-Holland. Nou. Ja? Ja. Knippen er zo uit, knippen er zo uit. Helemaal goed. Nou, ja, heb je nog een mooie laatste go-kart vraag? Ik ben met go-kart supporter van knippen. Heb jij misschien een laatste go-kart? Ja, gaan we even zoeken, ja? Maar even nog een vraag voor het interview, ja. Ik was al een boek aan het maken en aan het tekenen en aan het knutselen. En toen had ik een boek gemaakt, een knutselboek, en toen werd ik gebeld door televisie. Of ik het ook leuk zou vinden om te presenteren. Ja, waarom niet? Ga ik mee. Fantastisch!